Goedemiddag en welkom bij Joert. De politie weet nog heel niet net waar de hutfietser is die het juist er sfeer verwoelen rekken bij een ongeluk in Jellem. Het gebeurde op de Hegediek. De hutfietser van middelbare leeftijd botste frontaal op een auto. Het slachtoffer werd naar het ziekenhuis van Greenstra gebracht. Zijn toestand is nog heel dit kritiek. De politie docht allewaar om achter de identiteit van de man te komen, maar dat is nog net slagen. Zelfs de naam Sietse van der Veen, die het op het frame van de fiets stiert, helpt de politie net verder. Nou, dat is natuurlijk het eerste wat je naar showen, hè. De man hier geen papieren bij zich. Nou ja, dan show je naar de naam die het op de fiets staat. Zodat de man wezen die wij aantroffen hebben. Nou ja, daar hebben we op uitvoerig onderzoek naar die. Ja, en dan kan ze gewoon heel iets dat die man is. Dus we denken dat het gewoon een van de vorige eigenaren van deze 20 jaar oude racefiets is. En Niels Krekt had de politie bekendmaken dat de hutfietser een 51-jarige man uit Ljouwert is. Meer gegevens binnen op dit stuit nog net bekend. Om zijn zoeren in Joert meer hierover. Honderden medewerkers van sociale werkverzending Caparis protesteren nu in Ulft bij het congres van de Vereniging Nederlandse Gemeenten. En mijn succes! Actie, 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 actie! Een liedse 300 medewerkers van Caparis samelen van de Montbetiert op het Jereveen voor de actiedij in het Gelderse Ulft. Het doel is om gemeentebestuurders ervan te overtuigen dat het bestuursakkoord van tafel mat en daarmee ook de miljoenenbezuinigings van het Rijk. Want 1,8 miljoen bezuinigingen, dat vinden wij wel een hele hoop. Ik ben er ook wel een beetje bang voor. Ik zie iets met mijn spieren en gewrichten en zo. Daar kan ik echt niet bij een gewoon bedrijf werken. Letter op de dij wordt duidelijk dat het bestuursakkoord aangenomen is, maar het hartstikke hoe sociale werkverzending afwijst. En dus keert het Caparis-personeel op teen waarom naar Friesland. In de Waadzee bij het Ameland is opnieuw een walvis jongen. Het gaat dit keer om een bultreeg van goed 9 meter lang. Viskersboot ZK 49 uit Lauwerzeeg kwam de walvis juster op zee in bij Ameland. Skipper Johan van Straten maakte beelden van de bijzondere moerting. Ja, dat was gigantisch. Zo dichtbij, dat was misschien 25, 30 meter van ons af. Dus ja, dat maak je nooit weer mee. Einverliene mannen water er al een bultreactie bij het Ameland. Het is onduidelijk of het om dezelfde walvis gaat. 70% van alle trekkers en oorlandbouwverkeer voldocht net aan de wettelijke regels. Door het blikken uit controles die de politie in maaien dien had. Nogal eens is de lading te zwier of steekt er goed uit. Met elkaar binnen er 66 bekeurings voor overtredings uitskreun en 50 bestuurders hebben een waskoging gekregen. Van het jest zal er opnieuw gecontroleerd worden. CDA-wethouder Thea Koster uit Ljouwert zal meedenken over de toekomst van haar partij. Na de grote verkiezingsnederlaag van Vlinier had het CDA verlet van een nieuwe koers. Bij 19 oren CDA-bestuurders zal Koster er in opdracht van het partijbestuur een plan voor meidje. De sluiting van het Centrum voor de Keuzen Parnas valt miljoen duurder uit als je er berekenen wie door het college van BMW van Ljouwert. Dat zou het adviesbureau K+V. Jaarlijks zal de gemeente 4 ton meer kwijt wezen. En daar komt nog een kostenpost voor 1 keer bij van 4,8 miljoen euro. De sluiting van Parnas zou nevens het adviesbureau pas na 8 jaar verroemd wezen. Nou, en in die 8 jaar heb je dus al wel van alles afgebroken wat er nu is opgebouwd. Terwijl je niet weet wat je ervoor terugkrijgt. Nou, dat is natuurlijk heel onverstandig en ik kan me niet voorstellen dat de raad daar nu nog voor gaat kiezen. Op een speciale hark zit wie een insprekers die het opkwamen voor de belangen van onder oren de Ljouwerter Bibliotheek, het Fries Museum en het Filmhuis. Wethouder Isabella Dix komt letter deze weken met een reactie. Het waard al een bosk neemt, het nieuwe inschedde chocolaan in Frenscher. Het keertsveld is Joert voor het eerst meent. De PC van Vlinier eindigen in een wierwetterballet. De gas motten hoe de dikke buien net verwerken. En het hillige gas verloren in een rap tempo in een modderpoel. Om straks in de toekomst van te komen is het chocolaan draineerd en opnieuw inschedden. Keertsveld leidt er nou nog net heel geweldig bij. Jong gas, kele plakken en heeg opzettend onkruid krijgt Joert voor het eerst een meenmachine oerheen. Maar de vraag is vanzelfs, zal het filter op 3 augustus, de dij van de PC, er goed bijlezen? Ja, het komt altijd goed, ja. Wie maar het waar en wat mij ha, wat wetter en wat vaker menen, dan lukt het wel tegen. Ben je nou wat onder letter komt met meen? Nee. Je mag ik naar de gauw wijzen. Want het vierde plak nog een beetje hal, dan mag je naar de gauw wijzen. En dan nog het waar. Joenen vannacht is het helder waar, het is een graad of 10. Monodij zinnen en temperaturen van zo'n zontje of 18 graden. En dat bij een matige tot vrij krachtige westenwind.
En dan zag weer het Frieskenijs in het kwad. Meer op omroepfriesland.nl en om 6 uur in de Nijjoerd. Graag ontdek.